Goedenavond, mijn naam is Harold van Wissen en ik sta op nummer 11 van de Maastrichtse Ondernemerspartij, nummer 22 in de lijst. Ik ben 57 jaar oud, ben ondernemer en dat doe ik al samen met mijn man 23 jaar in Wiek, Modemannen Wiek. De Maastrichtse Ondernemerspartij voelt zich vereerd hier vanavond te zijn. En we hebben dus ook het stembusakkoord van de COC Limburg hierbij ondertekend. Dit omvat een 5-tal onderwerpen die ook goed aansluiten bij hetgene wat wij als speerpunten hebben in onze partij. Een bruisende stad, een veilige stad en de werkgelegenheid. De aftrap van Jason voor deze avond die omvatte een hele goede alinea. En dat was de alinea van de COC met het 50-jarig bestaan. En dat het nog steeds bestaat en dat de queer er nu is bijgekomen. Dit is heel belangrijk voor onze stad, dat die veiligheid voor alle mensen, maar ook voor deze groep met name, gewaarborgd kan worden. Hiervoor zullen wij ons ook inzetten. En de vraag is ook, hoe gaan wij dat doen? Hiervoor hebben wij natuurlijk ook over gesproken. En er zal veel informatie naar boven moeten komen en gehaald moeten worden, ook waar die problemen zitten. Een probleem moet aangepakt worden bij de bron en niet aan de oppervlakte. De bron zijn de scholen, daar waar Volt ook over gesproken heeft. De bron is, wie zijn de veroorzakers van de problemen onder mensen die gediscrimineerd worden, mensen die uitgescholden worden, mensen die geplaagd worden. Het is heel belangrijk om onderaan te beginnen, dus de voorlichting op scholen. Hier moet budget voor vrijgemaakt worden door de gemeente. Dit is het belangrijke, de belangrijkheid, de veiligheid op straat, dat we het allemaal kunnen doen. Maar dit is niet alleen in de binnenstad, dit is ook in de buitenwijken. De buitenwijken moeten erbij betrokken worden. We wilden geen tweede Tanja Groen. Dit mag absoluut nooit meer gebeuren. Dit gebeurde ook op een donkere weg. Veiligheid, de binnenstad, handhaving. Hoe kan dat verbeterd worden? Dit komt allemaal te goede, niet alleen van de ondernemers, maar ook van de burger die ook in de binnenstad woont en de buitenwijken. Ook is het heel belangrijk dat we activiteiten niet alleen concentreren in de binnenstad, maar dat we dat verdelen, dat we iedereen erbij halen, dat we iedereen gelijkheid krijgen. Ook de wijken moeten kunnen zien dat activiteiten die in de binnenstad plaatsvinden voor iedereen zijn, ook voor de mensen die buiten wonen. Over de queergemeenschap, waar veel van te doen is, het is nieuw. Het is nieuw in de wereld, iets van de laatste jaren dat pas veel besproken wordt. Het wordt besproken, wat wordt ermee gedaan? Het is nu nog altijd vechten voor zichzelf en door ervaringen die naar boven komen, moet iedereen die in die queergemeenschap leeft, moet zich daar een weg in weten te vinden. Nee, dit is andersom beter om te doen. Wanneer wij de kinderen op school, in alle wijken, in de rijke wijken, in de arme wijken, wanneer we die van vooraf aan goed inlichten, daarmee opvoeden, is het probleem grotendeels van de baan. Die mensen krijgen dan ook makkelijker werk. Die mensen kunnen overal aan het werk, want het maakt namelijk niks meer uit op dat moment. Ook voor de ouderen in de bejaardentehuizen is het heel belangrijk dat er aandacht gegeven wordt aan hoe zij daar kunnen wonen, leven en opgenomen worden in de groep waarin ze gedwongen moeten gaan wonen op oudere leeftijd. Hier staan wij voor. Hier moet iets voor gebeuren. Ook de leefbaarheid in de binnenstad. Denk eens aan de coronatijd die we gehad hebben. Loop eens door de stad, kijk naar de leegstand. Dit is vreselijk. Dit is vreselijk voor de lege panden, maar dus ook vreselijk voor de retailer die daarnaast zit. Hoe gaan we daarmee om? Wat gaat er mee gebeuren? Hoe krijgt die retailer nieuw personeel? Er is geen personeel. De stad moet aan het bruisen komen. Er ligt een heel groot werkvlak. Maar ook kunnen in de stad meer mensen gaan wonen. Ook dit is een punt waar we aandacht aan zullen gaan geven. Het mengen, het laten bruisen van de binnenstad, de veiligheid. Ik denk dat ik heel veel gezegd heb voor mijn eerste keer dat ik een pitch geef. Ik dank jullie en ik wens ons allen een hele goede verkiezingsstrijd. Dank u wel.